Nou Willem, is het slecht vannacht? Ja, best. Goed zo kerel. Voor vandaag de grote dag. Juist. Dit is voor de bruidsmeisjes. Oké, best. Ja? Ja? Nou, en dit is de andere, ja. Ja, dat ligt er maar op. Ja? Ja, heel mooi. Nou kerel. Daar gaan we. Ja. Nou. Eerst deze. Driedelig. Er zit nog een op. Nee, ja, dan smoren, dat ken het. En dan gaan we al. Hij is nog nooit zo creëers geweest, jongen. Nee. Ik ben zo wat zenuwachtig. Hoe is het met die? Nou, dat valt bij mij goed aan. Oké. Volgens mij is die blouse nog wel een beetje meer bij de broek in waan. Het zit een beetje strakker. Jasje? Jasje. Geen dagelijkse kost voor u, Willem. Nee, en dat wil ik echt niet. Nee. Tuut? Nou, mag ik Nou. wel op. Ik stel aan, zal ik mijn hakselaar aan de rij opheljen. En dan gaan we eerst foto's maken in het blauwe bosje hierachter. En dan zullen we mij zo wat eten en dan om jou voor 12 de plechtigheid bij haar achter in de tuin. Het is 20 uur. We kunnen de kant wel op. Ja, dacht ik wel. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on. Ja, maar je bent er 4? Oh, en hoe lang wordt het nog? Oh, want ik ben al onderwijs. Dus, Oké, nou dan ben ik er wat 10 minuten. Ja, dat doe ik. En zelfs van hier aardig gewonnen. Ja. Ik hoef net als cream, doe wel? Nee, niet best. Geweldig. Oh, prachtig. Nou, leuk hè? Dan moest je me eerst helpen met plassen. Ja, kun plaatsjes hè? Ja, mooi figuurke. Toen wij verkering kregen, toen zei ik, oh, wij trouwen geen ooit. Ik zei, dan wil ik op een hakselaar. Nou, en dat gebeurde ik, dus dat was wel mooi. En Willem die is leerwerker, dus die zit ik heel vaak op een hakselaar. Dan met gashakselen en zo. Dus ik zei, nou dat past er gewoon wel helemaal bij. Ja. Dus het is natuurlijk ook wel bijzonder, want ja, wie trouwt er nou in een hakselaar? Hoeveelste pil is dit nou voor die? Oh, dat weet ik niet. Ik ga er al een hele soort aan. Want hoeveel dorst er in hier? 20 toeren. Ja, heel werk.
Maar wel mooi werk. Ja, wat is het nou zo mooi, jongen? Ja, ik ben altijd ergens anders, nou. Ik ben nooit op hetzelfde plekje. Altijd ergens anders. Mooi boeten. Daar hou ik ervan. Ja, daar heeft altijd een goed uitzicht. Ja, zeker weten. En altijd mooi met de tuintjes in zijn. Heb je nou echt nog concurrentie in Friesland of ben je de man niet verantwoordelijk is voor alle pjellen? Ja, ik weet net dat er concurrentie is, maar van mij ben ik degene die wel verantwoordelijk is voor alle pjellen. Dus dan zwaar is ervoor dat de boel er wat creërs uitziet. Ja, dat dacht ik. Algevrij. En als dan nog door de provincie reist, heel Leicester dan ik op, zus, volgens nou die pjellen was steeds nou, die mag ik wel weer eens. Ja, zeker weten. Ja, het zal Timmerman ik waren. Die zei ik zien hoe het gebouwd is. Ja, zij zei ik naar pjellen. Dat valt gewoon wel op, omdat je maar bezig bent. Je bent op nou. Dan komt dat wel eens voor als het ergens best als stinkt, nou dit kan eigenlijk echt niet meer. Ja, vaker nog, vaker nog. Een beetje hartstikken en knieën, er zitten al je stickers op. Dat ding, er moet nog wel wat aan die in worden. Oh Jerrik, het komt echt wel eens voor dat je in een stritten bent en dan sta je misschien wat zien pjellen en dan hoe je er maar hier te dwalen. Hoe kan dat nou? Ja, dat weet ik zelf niet. Dat bepaalde gemeentes. En degene die is vreden, hè. Dan zal het nou alle gedacht wel correct die pijl wijzen die bij een hand voor de deur staat. Ja, dat zou kennen. Dat weet ik verder niet. Dat is maar geen uitspraak, hoor. Nee, dat doe ik wel niet.